Dag lieve tv-kijkers van Camper TV. Welkom bij de allereerste ijsbaan in Reuzel. Georganiseerd door Stichting Winterfeesten Reuzel de Mierden. We hebben hier zojuist een openingsceremonie gehad. De puck is officieel door burgemeester Harry Teurlings in de goal geschoten. Hij had één poging en hij was meteen raak. Dat wil toch zeggen dat we veel geluk hebben en dat het allemaal gaat slagen komende dagen. En hiermee gaan de Winterfeesten 2015 officieel van start. 1 groot spektakel en inmiddels zijn we al, terwijl ik hier dit uitgezonden wordt, zijn we al een paar weken verder en zijn we op de 20e beland. Daar hebben we ook nog steeds een mooi programma tot de 30e. We hebben korenslag vandaag op zondag. We hebben prachtige zorgdagen. 3 dagen lang gaan allerlei doelgroepen zich profileren, presenteren met leuke workshops. We gaan gezamenlijk een heel groot schilderij maken met allerlei kleine schilderijen bij elkaar. We hebben nog een leuke ladies night. We hebben al eerder in het programma de Men's Experience gehad. Maar nu gaan we de dames goed in het zonnetje zetten met een ladies night. Zo hebben we bijvoorbeeld de schoolschaatsen, dat wil zeggen we hebben alle scholen in de gemeente Bladel en de gemeente Reuzel de Mierden uitgenodigd. Daarvoor komen al 2000 kinderen schaatsen. We hebben nog de prachtige afsluiting waar hopelijk alle vrijwilligers en iedereen bij elkaar komt om een prachtig feest te gaan vieren. We hebben natuurlijk de kerst tussendoor. In de kerst wordt er wel geschaatst. De tweede kerstdag hebben we de winterwandeling, die komt weer terug in Reuzel. Jarenlang is er een winterwandeling geweest, die is nu even een paar jaar ertussenuit. Maar hij komt weer terug. We gaan vanuit de tent met een lekker drankje de kerststallenroute lopen. En met alle kerststallen die er hier nu ook eentje staat bij de tent, gaan we hopelijk met heel veel mensen een mooie route lopen. Op de 24e hebben we ook nog leuke activiteiten. Maar voor meer informatie kun je kijken op de site van de Winterfeesten. Winterfeestenreuzeldemierde.nl. En tussen alle woorden zitten middenstreepjes. Dus kijk vooral op de site, daar staat het laatste deel van het programma nog op. En ik zou zeggen, kom gezellig schaatsen, want we hebben hier al duizenden kinderen over de vloer gehad. En het is één groot feest, maar we gaan nog even anderhalve week door. Dus kom vooral kijken allemaal. Want Reuzel, we hebben iets jongens waar we trots op kunnen zijn. En het is gruwelijk uit de hand gelopen. Als u dit hier ziet, dit overtreft de stoutste verwachtingen. Driving home for Christmas, yeah. Well,